means you'll have evil feelings dan heb je ook boze gevoelens. and evil actions. En ook boze daden. And eventually that becomes your habit. En uiteindelijk wordt dat een gewoonte. And that becomes your character. Dat wordt uw karakter. And that character will either lead you to eternal death or eternal life. En dat karakter leidt u of tot eeuwige verdoemenis of tot eeuwig So leven. the devil wants your mind. De duivel wil uw geest. Satan wants to rewire your thoughts. Hij wil je gedachten opnieuw linken, programmeren. Now why I'm doing this presentation Waarom doe ik deze is presentatie? because all of us will have to face the Sunday law. Omdat wij allemaal met de zondagswet te maken gaan krijgen. Has anyone faced persecution? Heeft er iemand van u vervolging meegemaakt? Anyone? Iemand? Heeft Okay, iemand one brother vervolging there. meegemaakt? When a crisis comes, Als er een crisis komt, your character is revealed. dan wordt je karakter geopenbaard. Today we say we're Sabbath keepers, Vandaag zeggen we zijn sabbatvierders, but a day is coming maar een dag komt that a great change will take place in the Seventh-day Adventist Church and in the world. dat er grote veranderingen zullen plaatsvinden, zowel binnen de Adventkerk als in de wereld. That Sabbath keepers will be targeted. Sabbatvierders zullen dan doelwit worden. The dry run test was already carried out during the pandemic. En die test die werd al gedaan tijdens de pandemie. And the big one is coming. En de grote komt erachteraan. So we need to be prepared for this crisis. We moeten dus voorbereid zijn op deze crisis. The devil wants your mind and my mind. En de duivel die zit achter mijn verstand en uw verstand. Satan wants to read our mind using technology. Hij wil onze gedachten kunnen lezen en wil daarvoor technologie gebruiken. Can we close the door a bit? Are you able to see? Kunnen jullie het zien of niet? Of moeten we de deur iets dicht doen? It's okay? It's okay. Okay. Now, have you heard about Elon Musk? Hebben jullie gehoord over Elon Musk Have you heard about his project en over zijn project? called Neuralink? En zijn project Neuralink. Oh, my screen has frozen. Lijkt net alsof mijn scherm... Okay. Neuralink. This project is going to become a reality. Dit project zal een realiteit worden. Now listen to what Klaus Schwab had to say. Luister naar wat Klaus Schwab te zeggen had. You have the volume up? Ja, hebben we het volume omhoog staan? It's not moving forward. Sorry? No, it's on.